nog even, ja. Orca heeft ons heel moeilijk gemaakt, je hebt gezien. 12-10. Maar goed, uiteindelijk toch over de streep getrokken en ongeslagen kampioen geworden. Ja, zeg felicitatie waard. We gaan hellen en het weer echt een kampioenswedstrijd. Ja, slordigheden, er zit toch wel spanning op, ja. En, maar goed, deze 3 punten die hebben we nog nodig en het is hier het aanmaken. Het scheelt dat we Jan Mensing hebben aangetrokken bij de vereniging. Die trekt zoveel ervaring mee, brengt zoveel ervaring. Die laat iedereen groeien. Persoonlijk en ook als team zijnde. Ik denk dat het goed gaat komen volgend seizoen. We moeten het natuurlijk nog zien. Ik denk dat we hard moeten werken. De voorbereiding begint in augustus. Dus ik denk dat we er wel klaar voor zijn en dat we er ook wel zin in hebben. Ik denk dat het goed komt. Ik denk dat duurt wel blijventjes. Kijk, we hebben in de voorbereiding ook tegen eerste klasses gespeeld met deze ploeg. En bijvoorbeeld tegen het IJdi hebben we hier op ons toernooi gehad. Die hebben we zelfs gewonnen. En die staat nu bovenaan in de eerste klasse. Nu zegt dat niet alles, het zijn oefenwedstrijden. Maar hij kan wel inschatten dat dit in ieder geval een degelijke eerste klas is. Kijk, we zijn nog niet gelijk top. Maar we moeten wel groeien in de eerste klas. En daar gebruik ik ook een aantal jaren voor om dat te doen.